spoor van vernieling door het dorp. Dakpannen vlogen in het rond, serres stortten in. Er is voor meer dan 1 miljoen euro schade. Gelukkig raakte niemand gewond. Brandweermannen zitten op de nok van een dak. Ze maken een groot gat dicht dat de windhoos heeft geslagen. Ook de vitrine van een autohandel is helemaal vernield. Het glas ligt overal in het rond. Bij daglicht is de ravage pas echt duidelijk. 15 huizen hebben schade opgelopen in nog geen minuut tijd. Dat was een windhoos, zagen ze, en dat heeft allemaal opgeblazen. En dat was enorm, alles vloog rond, alles vloog rond. Enkele schapen hebben het niet overleefd. Ze zijn geraakt door rondvliegend glas van een ingestorte serre. Liefst 350.000 slaapplantjes zijn alleen nog goed voor het stort. Als salade even te vernietigen, daar kan ik niks meer mee doen. Ja, het zit er glas in, komt dat niet verkopen. Nee. Gelukkig dat het niet in de week was of voor niet in de woonde. Nee. De windhoos trok in een smalle strook van nog geen 100 meter over het dorp. De schade is plaatselijk, maar wel bijzonder groot. Zo'n windhoos ontstaat uit een reeks onweercellen die roteren. Dus dat noemen we een supercel. Dat is een roterend onweer, eenvoudig gezegd. En dat heeft dus voor plaatselijke schade gezorgd, die windhoos in Bailleul, in het noorden van Frankrijk, ter hoogte van Roeselare en dan ook nog net ten noorden van de Belgisch-Nederlandse grens. Er is naar schatting 1 miljoen euro schade. Nu zijn we aan het oplezen van wat die schade is. Eigenlijk gaan we moeten verzamelen van hoeveel dat de kostprijs ongeveer zou zijn om dat te herstellen. En uiteraard moeten de mensen eerst de verzekering aanspreken en daarna, dus als gemeente zijn we daarin bezig om te herkennen tot een algemene ramp. Ja, u hoorde het onze weerman David al zeggen. Dat onweer kwam uit Noord-Frankrijk en daar heeft het nog harder toegeslagen in het dorpje Bailleul, net over de grens. Dat werd getroffen door een mini-tornado. 4 huizen en 2 boerderijen werden zwaar beschadigd. 1 bungalow is gewoon helemaal weggeblazen. En in een boomgaard raakten 500 appelbomen ontworteld. Het is een klein wonder dat daar geen doden zijn gevallen.